Bier en betiid wien ze er van de morgen bij. De deelnemers aan de winterfiets Alvestede-tocht. Een beetje stoorijn en een protte kjeld. Dat leek het dreig te worden voor de fietsers. Maar in mijn oude we hebben wel trainen, dus wat dat dan gaat, maar het wel lukken. Waarom doe je in vredesnaam mooi? Ja, uitdagings. Ja, gewoon uitdagingen. We gaan met een ploegje. En we zieken altijd wel wat uitdagingen. Dus ik hoop dat het lukt. De volgauto die gaat mooi mee, dus hou van alles in wat er achter in de auto ligt. Wat heb je hem erin? Met droge kleren en wat warme kleren, als het al begint te regenen, dan hebben we even wat spul voor onderwijs. Joh. Goed 1200 fietsers zetten van de morgen vanuit Ljouwert uiteen met de 200 kilometer lange monstertocht. Het aantal van 1200 is dit hier de limiet qua deelnemers. Maar mogelijk dat er bij de volgende edities meer mensen meedoen kunnen. We gaan nu kijken wat de stempelposten doen, hoe druk het daar wordt. Want in die kou wil je niet al te lang op een stempel hoeven wachten. Dus je hem zoals jij altijd mogelijk nog grutter kan? Ja, dit jaar zal inderdaad een beetje de testcase worden. Van, kunnen we er meer of moeten we het op dit aantal houden? Want is er genoeg animo voor? Willen mensen dit wel? Ja, zeker. Het is volledig uitverkocht al een tijdje. Mensen die nu annuleren, die kunnen vaak hun kaart heel makkelijk weer kwijt. Dus ja, er is zeker animo voor meer. En om stipt zo'n uur gaat de officiële Alvestede door Iepen. En maaien de fietsers los met haar een winterse tocht. Wat is je verwachting van Jood? Nou, gewoon helly, hè? Ja. We beginnen gewoon voor als je 12 en mooi alle jaar. Dus ja, ik heb er gewoon zin in. Hoe heb je je omkleed? Heel warm. Het zelfs ik wel. Ik heb rode kleren aan, ik heb al je laagjes kleren aan. Bij de eerste stempelpost in Snits komen er nog eens 250 deelnemers bij. Zij doggen alleen nog het zuidelijke pad van de tocht, een goeie 90 kilometer. De organisatie houdt de deelnemers intussen extra in de gaten in verband met mogelijke onderkwolling. We hebben een EHBO-team van 20 man onderweg. Zowel fietsers als motoren als auto's. En die bekijken iedereen eigenlijk bij elke stempelpost om te zien van gaat het nog wel goed, kun je nog wel door. En dat is het mooie van de Elfsteden. Het grootste deel daarvan heeft een treinstation. Dus mochten ze toch niet meer verder kunnen, kunnen ze gewoon op de trein stappen met de fiets en terug naar Leeuwarden.